Hey kookvrienden! Nou, ik heb weer een nieuw speeltje in mijn keuken. Een instantpot. Dat is een multifunctioneel apparaat waar je eigenlijk alles mee kan op kookgebied dan. Kijk maar even mee. De instantpot is een elektrisch apparaat met een deksel erop, met een ventiel erin. Dat ventiel is heel belangrijk als je de hoge drukfunctie gebruikt. En er zit een binnenpot in, waar je eigenlijk alles in klaarmaakt. En deze instantpot is heel multifunctioneel, dat je hem eigenlijk voor allerlei kooktechnieken kan gebruiken. Zo gebruik ik vaak pressure cook, dat is om de hoge drukfunctie te gebruiken. Sauté is om iets te bakken. Slow cook, ja, om als slow cooker te gebruiken. Je kan hem als stoomoven gebruiken met steam. Je kan sous vide koken. Je kan hem als airfryer gebruiken. Je kan hem gebruiken om te roosteren met roast, bijvoorbeeld een gegrilde kip maken. Je kan ermee bakken, je kan ermee grillen en je kan de functie dehydrate gebruiken. En ik ga vandaag de instantpot gebruiken als slow cooker. We gaan lekkere pulled pork maken. Voor dit pulled pork recept gebruik ik een lekker stuk doorregen varkensvlees. Procureur, dat komt van het schouder van het varken. Er loopt een hoop vet doorheen, wat het vlees lekker mals gaat maken en niet laat uitdrogen. Ik ga eerst een dry rub samenstellen om dat vlees lekker mee te gaan insmeren. Ik gebruik ervoor 1 eetlepel oregano, 1 eetlepel uienpoeder, 1 eetlepel mosterdpoeder, 1 eetlepel gerookt paprikapoeder, 1 eetlepel knoflookpoeder, een theelepel maïzena, 2 eetlepels bruine suiker, 2 eetlepels zoet paprikapoeder, 2 eetlepels zout en een eetlepel chilivlokken. Gaan we die kruiden en specerijen even door elkaar mengen. Ik doe dat eventjes in een diep bordje. Gooi dit allemaal erin. En meng ik dat met een vork door elkaar heen. Ik heb hier ongeveer 2 kilo procureur. En dat snij ik eventjes in 4 stukken. Dan is het wat makkelijker te hanteren. En dan gooi je die rub erover. Masseer dat maar eventjes lekker in met je handen in het vlees. Aan alle kanten wat van die rub zit. Dan ga ik eerst die stukken varkensvlees eens even aanbakken. Ik ga het even bruinen. Dus ik zet de sauté functie aan. En druk op start. Ik giet een scheutje plantaardige olie in de pan. Je ziet niet dat hij met preheating bezig is, dus hij is aan het voorverwarmen. En als de olie heet is, ga ik die stukken vlees aan alle kanten even aanbakken. Ik zal ongeveer 2 stukken tegelijk doen. Als het aan alle kanten gebruind is, haal ik het uit de pan en dan leg ik het even op een bordje apart. Hetzelfde doe je dan met die andere stukken. En dan ga ik intussen 2 uien in halve ringen snijden. Schraap dan als dat vlees is aangebakken, even die aanbaksels los van de bodem. En in het overgebleven vet mag je dan de uien even gaan bakken. Ik heb hier 300 ml bouillon en ik schenk vast een beetje bij de uien, zodat die niet gaan verbranden. Als die uien lekker zijn gebakken, doe ik de rest van de bouillon erbij. In totaal dus 300 ml runderbouillon. Ik giet er 2 eetlepels appelazijn in. En 2 eetlepels Worcestershire saus. En dan leg ik de stukken vlees weer terug in de pan. En dan mag het lekker gaar gaan in de stoven. Ik sluit de pot af door de deksel erop te doen. Dan druk ik op slow cook. En ik stel hem in op 8 uur. Ja, ik moet de hele tijd stoven. Ik ga hem starten. En dan gaat hij aan de gang. Dit pulled pork recept is dus echt iets om in het weekend klaar te maken. Dat je alle tijd hebt. Je kan er 's morgens alles in die instantpot doen. En s'avonds kan je het dan lekker eten. Hè? Dan is het gaar en klaar. Nou, we moeten even 8 uur wachten. En dan kunnen we smullen. We hebben even geduld moeten hebben. En ik hoop dat dat het waard was. Maar het is nu klaar. En we gaan het er eens even uithalen.
Kijk, die stukken vlees drijven nu helemaal in de jus. En dan gaan we even zo'n stukje eruit halen. En dat leg ik even op een plank. En dan is het voor pulled pork de bedoeling dat je met 2 vorken het vlees uit elkaar gaat trekken. En dat gaat echt super makkelijk, want het vlees dat is zo gaar, dat valt gelijk uit elkaar, zoals je ziet. Serveer de pulled pork met een beetje barbecue saus. Zo, dat is lekker jongen. Dat moet je echt een keer zelf proberen. Dat is echt hartstikke lekker. Als je niet zo'n multicooker hebt of zo'n slowcooker, kun je het ook maken gewoon in een stoofpan op een laag vuurtje of in de oven op 150 graden. Gaat ook wel goed. Zo'n multicooker is natuurlijk wel ideaal. Het vlees wordt echt onwijs zacht ervan. Serveer de pulled pork eens op een hamburgerbroodje met coleslaw. Een recept hiervoor vind je op travelandfoodblog.nl. Of maak eens pulled pork loaded fries. Lekkere knapperige patatjes met pulled pork en barbecue saus, getopt met rode ui en bosuitjes. Of wat dacht je van een lekkere spicy Mexicaanse pulled pork lasagne? Een receptvideo hiervoor zie je de volgende keer. Ja, en als je het dan gemaakt hebt, laat dan even een reactie achter, want ik ben heel benieuwd wat jij ervan vond. Het recept kun je vinden op travelandfoodblog.nl. Geef een duimpje omhoog en abonneer natuurlijk. En als je al geabonneerd bent, zet even het belletje aan, want dan zie je vanzelf of er weer een nieuwe video van mij aankomt. De volgende keer hè! Hoi! Oh ja, en als je nou geïnteresseerd bent om ook zo'n slow cooker te gaan gebruiken, de Instant Pot, een kortingscode kun je vinden in de beschrijving onder deze video. Doe je voordeel mee. Hoi!